Hi en welkom bij weer een nieuwe aflevering van onze Legacy Challenge. Vandaag, zoals beloofd, gaan we een slaapfeestje houden met onze kids, want George en Magda zijn jarig. En dat leek me een heel tof iets om hun verjaardag te vieren. Dus we gaan al in ieder geval daarmee starten. Lola, die is ondertussen thuis van het werk. Hallo Lola. Maar we gaan Lola het feestje laten organiseren. Dus we gaan een slaapfeestje organiseren. Uitdagingsbeloningen. Zilverbeloningen bestaan uit een snoezige nieuwe slaapzak voor peuters. En goudbeloningen hebben er één voor alle anderen. Oké, dat gaan we doen. De organisator is... Lola gaan het organiseren, een volwassene. En dan de gasten. De kinderen zijn erbij. Goed, we willen in ieder geval al op ons slaapfeestje. Jesse of Jessie, die mag komen. Orion, Marjolein, Xano, George en Magda, die mogen natuurlijk niet ontbreken. Ik denk dat dat al de kindjes zijn. Dan hebben we er 1, 2, 3, 4, 5, 6 kinderen. Woehoe! Wordt spannend. En dat gaan we natuurlijk thuis doen. Nu is de vraag... Waar gaan we ze laten slapen? Zouden we hier gewoon in de woonkamer wat plaats vrijmaken? Dat we alle meubels gewoon aan de kant schuiven en dat ze hier kunnen slapen? Ik denk dat dat wel moet lukken. Dus eventjes. Of wie weet... Ik weet eigenlijk niet hoe het zo'n feestje gaat. Wie weet verspreiden die zich door heel het huis of zo... En maakt het zelfs niet uit dat we hier plaats vrijmaken. Kijk, nu hebben we hier een hele living om te gaan slapen. We gaan ook eens even kijken naar de doelen. Ik ga even mijn cam naar de andere kant zwieren. Een dutje doen. Sims tegelijkertijd laten kletsen. Sims tegelijkertijd spellen laten spelen. En Sims tegelijkertijd laten eten. Oké, we moeten dus ook weer iets eten. Ik ga het spel van Maak de Lama niet wakker of zo hier ergens beneden zetten. Wacht, een van die dozen kan nu wel weg. Kijk, we hebben hier Maak de Lama niet wakker. Is een spel voor kinderen. Dus die kunnen we hier... Of zouden we die hier zetten? Hier kunnen we die ook zetten. Zo, en dan kunnen ze tegelijkertijd met dat spelletje spelen. Wat moeten we nog doen? Ah ja, tegelijkertijd laten eten. Maar dat is geen probleem. Lola... Oh nee, Lola, die moet eigenlijk... Oh, hier staat al iemand te douchen. We gaan Lola eventjes zich laten douchen. Maar een dutje doen, dus eigenlijk al niet echt slapen, lijkt mij. Fietje, die gaat een tosti eten. En dan kan die iets klaarmaken... Voor het feestje, een culinaire maaltijd. Wat zouden kinderen heel graag eten? Maar wat is ceviche? Of ceviche? Chips, dat klinkt wel lekker. Maar de rest, dan weet ik niet wat dat is. Misschien een fruit- en yoghurtparfait? Pompoensoep. Pompoensoep, daar kun je ook niks mis mee doen. Kijk, we gaan een gewone grote portie nemen. En dan kunnen we met heel veel man aan tafel gaan zitten. Ik heb hier wat slaapzakken neergeplopt, want ik weet eigenlijk niet of die kinderen zelf hun slaapzak gaan mee hebben. Kijk, Fietje die gaat beginnen aan de culinaire maaltijd. Zijn de kinderen er al? Ja, hier is eentje daar en die loopt nog altijd zo siep. En er zijn er buiten aan het spelen. Wacht, maar als we nu eens samen een spelletje spelen. Spelen met Magda, Marjolein... Xano. Ja, dan zijn ze met vier. Kom, we gaan samen een spelletje spelen. Heb ik hier die uitdagingen van dat feestje? Ja. We hebben sowieso brons. Trommel je vrienden op. Oké, ja, we zijn grappenmakers. Ja! We zijn samen aan het spelen. Marjolein komt er ook gezellig bij zitten. Waarom is Marjolein een beetje verdrietig? Somberheid bespotten. Dat zou maar erg zijn, hè? Kom, nu ga ik een paar tv wat laten kijken. Ja, die doet dat vanop zijn slaapdingen. Kijk, vanop zijn slaapzak. Hoe schattig. Kom, er moet nog iemand komen kijken, hè? Jij mag ook komen kijken. Naomi is thuis en ze heeft een opslag verdiend. Yay! Super! Oké, op welk niveau zit ze nu? 3. Maar kunnen we hoger dan 3? Naomi verkent regelmatig gezonken schipwrakken.
Ik weet het eigenlijk niet. Ik zou dat moeten opzoeken. Fietje, waar ben jij naartoe? Je bent energiek aan het stretchen. Ja, maar jij moet hier wel doorgaan met je pompoensoep. Anders gaan we het niet afkrijgen, hè? Anders gaan we niet iedereen aan tafel krijgen. Kijk, van waar heeft zij een bord? Marjolein heeft al ergens anders een bord gehaald. Wat ligt hier? Kalua varkensvlees. Door wie is dat gemaakt? Ayaka Miyamoto. Kom, de soep is bijna klaar. Dan kunnen we met z'n allen aan tafel. Yay! Oké. Oei. Oh, waar is het naartoe? Waar heb ik het gedaan? Waar heb ik de soep gedaan? Ik heb de soep kwijtgespeeld. Ah, hier, in haar inventaris. Dat was niet de bedoeling. We gaan iedereen aan tafel roepen. Yay! Wat ben jij aan het eten? Cornflake en marshmallowreep. Oké. Zo, dan gaan we daarna... Ja, we kunnen een beetje kletsen, hè? Maar kunnen we dat hier niet aan tafel doen? Kunnen we dan iets samen doen met dat eten? Kijk, eten is al oké. Sims tegelijkertijd laten kletsen. We zijn hier met echt heel veel, dus dat moet ook in orde komen. We hebben al zilver. Yay! Oké. We gaan wat verhaaltjes vertellen op onze slaapzak, want dat is toch wel zo leuk. Verhaal vertellen. Wacht, nee, jij gaat geen verhaal vertellen. We gaan George een verhaal laten vertellen. Verhaal vertellen. Een sprookje over een ridder en een eenhoorn. En hij gaat dat aan de andere... Oei, onze gasten zijn er niet bij. Oké, dan is het maar zonder onze gasten. Kijk, en George zit al klaar op zijn slaapzak. Ze gaan wel altijd op dezelfde slaapzak zitten, heb ik de indruk. Oh, en Magda is moe. Maar ik wil ook nog wel hun verjaardag vieren, hè. Ik wil eerst hier goud ophalen. En dan kunnen we hun verjaardag vieren. Magda, anders moet jij zelfs een dutje doen. Een lui dutje doen. Zo. Oké, hij heeft een verhaal verteld. Nu mag jij ook een verhaal vertellen, Xano. Jij mag een sprookje over een piratenprinses tegen George vertellen. Want Magda, die ligt al te dutten. Oh, is het al gedaan met dutten? Waarom is dat niet weggegaan, een dutje doen? Gebruik de actie bedtijd. Ah, oké, bedtijd. Goed, dan gaan we... Nee, voordat we gaan slapen, gaan we een kussengevecht houden. Met z'n allen. Oh, we kunnen dat maar met twee doen. Met wie gaat hij dat doen? Met George. En dan mag jij een kussengevecht houden met Jessie. En ze zijn begonnen door met een kussengevecht. Kijk. En nu gaat Magda ook met Jessie een kussengevecht doen. Oh, kijk hoe leuk. Dat is echt wel leuk, dat kussengevecht. Ik wil meedoen. Ik wil meedoen. En dan gaan we ze natuurlijk een beetje laten slapen. Want dat is natuurlijk ja, het ding van deze avond, hè. Dus, bedtijd. Hoe gaan we dat doen? Slapen. En dan kan George hier slapen. Magda kan hier slapen. Ik weet niet hoe we de rest eigenlijk in bed kunnen stoppen. Ik zou niet weten hoe. Hoe we de andere kinderen kunnen laten slapen. Och ja, als we maar... Ah, hebben we al goud? Hebben we al goud? Waarom staat hier geen gouden medaille dan? Oké, Magda, jij hebt duidelijk geen zin om hier te gaan slapen. Waarom droomt hij van een natte broek? Xano droomde van een natte broek. Ga je een grapje uithalen? Ja, grapje uithalen met Xano. Want ze vond het toch niet zo leuk dat Xano, George... Oh! We hebben jou laten verschieten. Oké, dat was wel geweldig. Iedereen slaapt ondertussen. Het is ook al 1 uur 's nachts. Maar ik heb de indruk dat ze niet echt hier op hun matrasjes willen slapen. Zijn de andere kinderen al naar huis? Ik zie geen kinderen meer. Dus ik veronderstel van wel... Oh, maar ik wou eigenlijk... Nog hun verjaardag vieren. Ben jij nog wakker? Ja, jij bent nog wakker. Ik denk dat we geen taart meer hebben. Ik ga eens kijken. Nee, er staat geen taart meer in. Dus ik ga haar nog een taart laten maken voor onze kinderen.
En alles gaat hier maar stuk, hè. Nu is dat hier weer bezig. Gaan we het repareren? Nee, we gaan het vervangen. Zoveel kost het niet, maar het is wel ambetant. En ons toilet was ook stuk, dacht ik. Ah, dat is ondertussen weer in orde. Nu is de douche die weer. Nee, wat hoor ik hier dan nog? Ah, de kraan hier. Hopla, vervangen. Ja, maak jij maar die taart, want dan kunnen George en Magda de kaarsjes komen uitblazen, want ze zijn vandaag jarig. En anders gaan we weer twee heel verdrietige kinderen hebben als ze vandaag hun verjaardag niet gaan vieren. En dat willen we absoluut niet. De kinderen zijn echt doodop. Kijk. Maar ze moeten toch nog even wakker blijven. Ja, ik heb ze even dansen gestuurd. Terwijl ze echt wel heel erg moe zijn. Kom aan, taart. Kom aan, taart. Dat we ze kunnen laten opgroeien. En dan hebben we 3 tieners en een kind in huis. Ah ja, liefdesdag was afschuwelijk. Tuurlijk, daar heb ik nu echt geen attentie aan gegeven. Verjaardagskaartjes. Oh, maar wacht, dat moet jij niet doen. We zullen Lola de verjaardagskaartjes laten toevoegen. En dan mag George als eerste komen blazen. Oh, ik ben echt zo benieuwd. Zo, en dan mag George, die mag een wens doen. En dan mag die natuurlijk ouder worden. Oh, kijk, iedereen staat hierbij. En blazen. Ja, kom, mag dat hier nu tussendoor. Yay! En nu gaat hij opgroeien en... Woehoe! Oké, nu moeten we weer een levensdoel en een nieuwe eigenschap aan George geven. En dat gaan we doen door mijn scoresheet te gebruiken. Ondertussen kennen we die al wel een beetje. George, nu moeten we eens even kijken, want wij moeten dingen gaan ingeven van zijn mama. Zijn mama is Naomi en Naomi is geek, neat en lazy. Geek, neat, lazy. Zo, dit mag leeg, want we weten niet wie dat de tweede ouder is van George, want George is geadopteerd. Oké, hij had als child trait, moet ik eens kijken, ja, teen trait moeten we zelfs, en teen aspiration of adult aspiration. Dan zijn child trait van George is mean, dus die gaan we er even bij zetten. Mean, en dan weten we direct welke aspiratie hij heeft, dus welk levensdoel en welke eigenschap hij erbij gaat krijgen. Oké, waar is mean hier? Oké, 3, 2, 1. Oeh, superparent. Oké, superparent en geek. Dat gaat George worden. Dat gaan we even aanduiden. Oh, dat had ik echt niet verwacht. Een superouder en wat was het weer al? Geek in het Nederlands? Hier, nerd. Dat was het. Dat was het. En hier is George. We gaan direct naar hem kijken, want ik wil niet dat iemand aan die taart komt. Ik wil niet dat iemand aan die taart komt. Blijf van de taart af, alsjeblieft. We gaan er direct terug kaarsjes opzetten. Nu kunnen we wel eens even naar George kijken. Kijk eens, wat een knappe man George is geworden. Ja, ja, ja. En nu mag Magda natuurlijk een wens doen. En de kaarsjes komen uitblazen. George zijn kleding. Kijk, wat heeft hij aan? Kijk, grappig. En daar is Magda. En blazen. Ja, bravo voor Magda. Bravo, meiteke, bravo. En jij wordt een tiener. Hoppakee. Oké, dan gaan we dat voor Magda net hetzelfde doen. Maar zij heeft dan wel 2 ouders hier, dus moeten we van allebei invullen. Ik had beter daarnet Magda als eerste laten opgroeien, want alle gegevens van Lola en Jordi stonden er nog in. Dus... Lola, creative, hot-headed en paranoid. En dan hebben we Jordi. En Jordi heeft freegan, maker en child of the island. Oké, en dan de child trait van
Magda is lazy. Oké, dat gaan we hier dan invullen en dan krijgen we direct wat we nodig hebben. Dus ik ga tot drie tellen. 1, 2, 3. Jokestar en dance machine. Oh my god. Oh my god. A jokestar. Dus wordt dat hierbij? Tot deze grappenmaker. En dance machine. Waar staat die? Ja, die staat hier. Oké. En dan gaan we ook even kijken naar Magda. En kijk eens wat een knappe dame Magda is. Woehoe! Oh, ze zijn allemaal heel erg moe. Ik ga eventjes... Oh, wat heeft ze toch ook weer aan? Ik ga even George en Magda van dichterbij bekijken in Kas. We gaan ze andere outfits geven. Misschien iets aan hun looks veranderen. Oké, hier zien we Magda dichtbij. Ze heeft mooie groene ogen. Haar kapsel. We gaan eens kijken, want ik ben pas gaan CC shoppen en ik wil daar eigenlijk wel het een en ander van gebruiken. Dus eens even kijken, wat zou haar mooi staan? Ik hoop dat jullie niet te veel last hebben van het verkeer, want het is hier warm op mijn appartement. En ja, de warme dagen, die moeten eigenlijk nog komen. Dus ik hou mijn hart al vast van als het echt 26, 27 graden is buiten. Eigenlijk wil ik haar wel dit kapsel geven. Kijk hoe leuk dat dit staat bij haar. Oh, of dit, kijk, dat past ook wel bij haar gezicht. Ja, ik ga het bij dit kapsel houden. Vind ik wel een heel tof kapsel. Oké, ik ga haar wat kleren aandoen. En ik ga haar ook een beetje opmaken. En dan ga ik ze zo dadelijk aan jullie laten zien. Oké, ik heb mijn twee simmetjes aangekleed en een ander kapsel gegeven. Dit is George. Ik heb hem een gelijkaardig kapsel gegeven, omdat ik vond, ja, hij had het als kind al een beetje langer. Dus mocht hij dat als tiener ook hebben. Dit is een alledaagse look. Formeel. Het is een sportlook om te gaan slapen. Dit is een feestlook om te gaan zwemmen. Als het heet weer is. En als het koud weer is. Ja, hij is een beetje een nerd. Dus ik heb daar wel een klein beetje rekening mee gehouden. En dan Magda. Magda heeft een hele transformatie ondergaan. Kijk eens naar Magda. Magda is de tweede in het gezin. De tweede dochter van Lola en Jordi. En ik dacht, als we haar nu eens een beetje wat meer gedurfd aankleden, omdat ze ook wel een dansmachine is, dus iemand die graag uitgaat. Ze is wel lui, maar om een make-upje op te brengen, daar heeft ze wel de zin en de tijd voor. Ik heb haar vooral de kleuren blauw en rood gegeven. Dus dit is haar alledaagse look. Dit is haar formele look. Om te sporten, slapen, uitgaan. Ja, kijk, dit is echt wel gedurfd. Hè. Kijk naar die make-up. Maar zij doet het gewoon. Om te zwemmen, als het warm weer is en als het koud weer is. Voilà, dat zijn ze allebei. Ik heb ze allebei een andere outfit aangedaan. Ze ziet er altijd een klein beetje beter uit. Hè? En we hebben goud. Hoe lang is het eigenlijk nog? Resterende tijd 3 uur en 52 minuten? Ik geloof er... Ah, oké. Okay. Hoeveel is het nu nog? Ah, nog altijd 3 uur. Maar ik ga mijn simmetjes gewoon in hun bed moeten gaan leggen, want ze zijn dood op. Jij bent zelfs verveeld. Wacht, ik ga jou direct wat taken geven. George, wacht eens even kijken naar uw slaapkamer, want George slaapt hier... Ja, we gaan het voorlopig nog zo houden. Jij mag hier slapen, Magda mag hier slapen en Xano, jij mag natuurlijk hier gaan slapen. Oh, en je had een tand uit, dus jij mag een tand onder het kussen leggen en gaan slapen. Ik ben benieuwd wat dat gaat doen, want naar het schijnt was het, werkte het eerst niet, maar het zou ondertussen moeten gefixt zijn als ik me niet vergis. Dus ik zou heel graag willen zien wat er dan gebeurt. Oh, jij gaat ook slapen. Oké, Lola, ga jij maar slapen. Oh nee, het werkt niet. Oké, dan gaan we gewoon slapen. Wat is er? Waarom kan je niet gaan slapen? Ongemakkelijk, uitgeput. Ik geloof in mezelf, goed zo. Hè? Huh? Wat is het probleem nu? Is het omdat hier George nu slaapt of wat is het? Waar ben je? Dus sta je ineens hier. Oké, dan ga je hier maar slapen.
Dat was even heel erg raar. Ja, en die kinderen gaan waarschijnlijk blijven, zolang dat ons feestje nog niet afgelopen is. Dat slaapfeestje duurt echt kei lang. Yay! En nu is het voltooid. We zijn ondertussen 7 uur 's morgens. En ik geloof niet dat er iemand van die andere kinderen heeft geslapen. Nu ja, het zij zo zeker. Het is niet ons. Fietje had een nachtmerrie. Over stiekem gaat worden geslagen door een bijzonder enge pop. Oh, Fietje, wat een nachtmerrie heb jij, zeg. Oké, jij mag gaan plassen. Dan moeten we eens even kijken, hè? Want ze hebben allemaal een nieuw leven zo. Dus even kijken naar George, volwassen worden. Daar kunnen we niet veel aan doen, dus die gaat dat nu al niet kunnen behalen. In zijn tienerjaren. Maar Magda moet grappig doen tegen 5 sims en niveau 3 bereiken van de comedyvaardigheid. Dat moeten we nog wel kunnen doen, hè? Fietje moet nog 2 tacos eten. Tosties bedoel ik. 2 tosties eten. Ik heb er al eentje laten nemen en dan gaan we er nog 1 eten, hè. We gaan er 2 eten. Oh, en dan kwam ik ook nog op iets anders uit. Ik ga het even laten zien. Wat stond het nu weer al? Was het love? Nee, love was het niet. Creative, denk ik. Ja, wij moeten Brett ook nog herdenken. Dus ik ga Naomi ook daar een biografie van laten schrijven. Want dan hebben we de eerste ook in orde. Dus dat moeten we ook nog doen. Dus dan ga ik Naomi, die gaat nu haar handen wassen, denk ik. Maar die gaat zo meteen aan dat boek beginnen voor Brett, zodat we die ook herdenken. Dus meer keuzes, schrijven, genreboek schrijven, een biografie over Brett. We hebben er al eentje over Anne Fleur en nu dus ook eentje over Brett. Het leven van Brett Smeets. En Lola, die gaan we hier nog een beetje in haar tuin laten werken. Zit hier niks in deze bakken? Ik dacht dat ik alle bakken vol had. Jee, Fietje heeft het verborgen tostiedoel ontgrendeld. Dat hadden we toch al? Maar we gaan eens kijken wat er nu staat. Een tosti in de ruimte eten. Een tosti van uitstekende kwaliteit maken. En met magere hein over tosti's praten. Hoe dan? Hoe moeten we magere hein hier krijgen? Oh, Jesus. Maar we kunnen wel een tosti. Kijk, hè. We kunnen wel naar de ruimte vliegen. We gaan haar. Dus de tosties. Voilà, we gaan dat in haar inventaris stoppen. En dan kan Fietje hier en dan een tosti in de ruimte eten. We hebben deze tosti, ja, van uitstekende kwaliteit. Die gaan we opeten. Toe! Maar met magere hein praten. Oké, hoe gaan we magere hein? Waar gaan we die kunnen ontmoeten? Ofwel moeten we een feestje doen en enkel ouderen uitnodigen of zo. Oh, ik weet het niet. Dat wordt nog wel een ding. En daar is ze. Wow, ze schoot echt wel de lucht in. En Jordi, die is stiekem aan het videobellen met Ira. Sst, niet aan Lola zeggen, hè. Hé, maar wacht eens, het is weer zaterdag. We gaan met Lola nog eens naar Granite Falls moeten gaan. Of naar een andere wereld. Maar je weet al hoe dat afgelopen is, die andere wereld. Oké, Ellen-Marie, jij moet nog een boek uitlezen. Dus dat gaan we met jou doen. Hier, charisma. Wat hebben we hier nog? Hier, handigheid. Handigheid is altijd handig. Lees daar al maar een boek over. Dan jij, lieve schat. Jij moet niks doen voor je levensdoel. Maar kunnen we misschien wel wat vaardigheden levelen? Ik weet het eigenlijk niet goed wat we met George moeten doen. Het is zo stom dat we zo geen levensdoel hebben waar we naartoe kunnen werken. We kunnen met hem wel een jobje aannemen. Magda, die ligt nog altijd in haar bed te slapen. We gaan haar stilletjes aan wakker maken. Dan kan ze naar het toilet gaan, iets eten. Ah, kijk, wat zouden we George kunnen laten doen? Een babysitter. Oh, dat ligt wel in de lijn van zijn levensdoel. Barista, fastfood medewerker. Ah nee, fastfood werknemer, handwerker. Simfluencer, strandwacht, verkoopmedewerker. Videogame streamer. Ja, dat past misschien ook wel bij hem, want hij is een nerd.
Ja, we gaan videogame streamer. Gaming is hartstikke leuk en kan ook heel winstgevend zijn. Wees een videogame streamer waarbij strakke moves en comedy basics jouw ster van de virtuele show maken. Dat gaan we met hem laten doen. Een avatar voor onze simtuber. We kiezen voor eerst magere hein in de hoop dat hij dan ook naar onze kavel komt. Werktaak, een livestream uitvoeren, moet George Pannenkoek een voorsprong opbouwen en de opdracht aannemen. Oké, maar dan moeten we ook natuurlijk een ruimte hebben om een livestream te kunnen doen. Ik ga even dit al opruimen. Het lijkt mij dat Xano, ja, die slaapt daar nu nog bij. Maar dat toch misschien niet zo'n heel goed idee is. Want nu heeft George natuurlijk niet zijn eigen kamer. En anders, we kunnen het wel hier zetten. Ja, we gaan eens kijken, hè. We hebben een bureau nodig. Een bureau. Ik wil dat eigenlijk wel een chique dingen van maken, hè. Ja, kijk zo. Moet ik wel kijken of dat die deur niet in de weg komt te staan. Anders moeten we ze langs deze kant hangen. Zo. Een stoel. Ja, zo. Natuurlijk een echte gamerstoel, hè. Eentje dat bij het bureau past. En dan natuurlijk de computer. Oh, zo mooi. Zo mooi. Ik wil dat ook. Allee, ik heb al zo'n toetsenbord. Ik heb al zo'n toetsenbord. Dus op zich, dat maakt niet veel uit. Oké, alles weergeven. Wat hoort daar nog bij? Een kleedje. We hebben hier eigenlijk wel weinig licht. Maar ja, hier is niemand, dus het licht is uit. Oh, dat is vervelend. Ik heb ook nog iets voor tegen de muur. Oh, zo alsof zijn naam daarop staat. En dit is ook wel leuk, natuurlijk. Zo, dit kunnen we naar hier verhuizen. Dan hangt dat niet in de weg. Ja, ik denk dat we nu wel alles hebben voor onze livestream te kunnen doen. Dus George, jij mag naar hier komen. En jij mag komen livestreamen. Hoe moeten we gaan livestreamen? Ah, hier, de Sims oneindig livestreamen. Oké, ik heb het gevonden. Xano, jij moet maar iets anders doen. Xano, wat kunnen we met jou eigenlijk nog doen? Ah, jij moet nog een beste vriend voor altijd maken. Jij gaat iemand uitnodigen. Nee, we gaan eerst met Lola. Als zij gegeten heeft, gaan we weg. Dat gaan we eerst doen. Dat is nu het belangrijkste. We gaan met Lola. We gaan met Lola naar Granite Falls. Zeg, George, wat ben je aan het spelen? Dat lijkt de Sims 1. Of de Sims 2, want die interface ken ik. Oh, dat zou wel eens de Sims 2 kunnen zijn. Oké, tof. Hij vertelt wel niet veel tegen zijn kijkers. Hij heeft wel de ondernemervaardigheid geleerd. Goed zo, George. Oké, we gaan eens even de simmetjes bekijken. Jij bent heel erg boos, Jordi. Hoe komt dat toch? Oké, je gaat beginnen gamen. Dat is heel goed, want dan ga jij weer een promotie krijgen. Dan Naomi, jij bent klaar? Ben jij klaar met jouw boek? Dan gaan we die hier aan uitgever verkopen. En we gaan ook ineens kijken naar de post. Oh, we hebben gewoon post gekregen. Ah, dat zal voor Magda en George, omdat die jarig zijn geweest. Succesvolle stream. George heeft er 4 volgers bij. Goed zo, George. Bereik niveau 4 van de ondernemervaardigheid en niveau 4 van de gamevaardigheid. Oké, George, dat mag je eigenlijk, hè? Zeg, hoe leuk is dat? Mag jij gewoon wat gaan gamen? Ga jij maar een beetje gamen? Hier, Sims voor altijd, omdat je daar ook over gaat streamen. En dan verwerf je allerlei vaardigheden daarvoor. Alles ziet er oké uit. Ik ga met Lola naar Granite Falls. We gaan dat weer alleen doen, want anders kost het ons alleen maar veel geld. Zie, mag dat dansen? Oké. Granite Falls, we kunnen ook naar Selvadorada. Of naar Batuu. Oh, we kunnen ook wel naar daar gaan. Verkende de jungle. Oh, maar dan zou ik Naomi moeten meenemen. Ja, ja, ik weet al wat ik ga doen. Oké, terug. Terug. Ik ga met Naomi een weekendje op vakantie. En dan gaan we gewoon naar Selvadorada. Oké, waar gaan we verblijven? Waar zijn de verhuurkavels? Hier, Heuvelzicht. Is 228 per dag. Deze heeft 2 slaapkamers. Ja, we gaan naar deze gaan. We zullen 2 dagen naar daar gaan. En dan zullen we wel zien, hè. Dan zullen we wel zien hoe ver we geraken, want Naomi die heeft als levensdoel op verkenning gaan in deze jungle. Dus wie weet, kunnen we het met haar nog voltooien. En ik hoop natuurlijk ook dat we met Lola nog wat onbekende planten gaan vinden.
Welkom in de jungle, Lola. Als onderdeel van ons verhuurpakket zijn er een aantal handige avontuurvoorwerpen toegevoegd aan je inventaris. Als je van plan bent om op ontdekking uit te gaan in de Belo Misia jungle, zou ik je aanraden om eerst bij de Puerto Lamante marktplaats langs te gaan en nog wat meer spullen op te halen. We gaan eens even kijken wat er eigenlijk in het levensdoel van Naomi staat. En er staat 3 spullen van de markttafels kopen. Een Salvadoradiaanse maaltijd eten en beeld van Madre Cosecha bekijken. Dan gaan we eens even op zoek gaan. Hè. We gaan naar de markt gaan. De markt die ligt hier, denk ik. Hier is de markt. Ik hoop dat de markt er nog is. Want ik heb eigenlijk niet naar het uur gekeken. Oh, het is nog maar net middag geweest. Eens koekeloeren. Oh, die tafels staan hier leeg. Wat is me dat? Maar Naomi heeft wel honger, dus we gaan eten bestellen. En we gaan gewoon voor het eerste gaan. Ik weet niet wat het is. Ik hoop dat ze het lekker vindt. En jij mag ook eten bestellen. Jij mag hetzelfde proeven. Oh, kijk, een berichtje van Mia. Naomi, bedankt voor je suggestie om wat gezelligs met Marcel Price te doen. We hebben het fantastisch gehad. Oh, stel je voor dat Mia ook iemand leert kennen en dat ze ook nog kindjes krijgt. Dat zou fantastisch zijn. Oké, ik heb al 1 dingetje kunnen afstrepen. Maar waar staat dat beeld? Het kan ook zijn dat we daarvoor naar de jungle moeten gaan. Is goed mogelijk. Oh, gaan zij hun tafels? Ja, ze gaan hun tafels. Goed zo. Dan kunnen we wel eens gaan kijken. En wat is dit? Omiscaanse stenen lotus. Oh ja, hier een jungle cap mes. Dat willen we. Wij willen ook vuurverteller. Ik weet niet voor wat we dat gaan nodig hebben. En liquid rush. Packet full of more energy per ounce than any other. A great item to take on long hikes. Ik zou het niet weten. En waarom dat dan nu plots in het Engels staat. En wat is dit? Het zijn gewoon bloemen. Die hebben we niet nodig. Ik ga Lola ook een mes laten meepakken. Hier. En dan mag jij ook nog een paar van deze meenemen. Oké, zo. Goed. Dan gaan wij op zoek naar dat beeld gaan, hè. Want, oh kijk, je hebt 3 spullen kopen. Jee, het gaat hier al goed. Is dit het beeld? Beeld van Madre Cosecha. Dat zou wel kunnen, hè, want Madre, is dat niet moeder? Jee, ja, dat was het dus. Mijlpaal bereikt. Oké, niveau 3 van de Salvadoradiaanse cultuurvaardigheid bereiken. Vind een gebied van het gebaande pad. 3 valstrikken onderzoeken. Wat is dat nu? Vind een gebied van het gebaande pad. Zeg maar, ondertussen moet ik ook wel even kijken naar planten. Ik heb hier wel al een steen gevonden, dus dat is al iets. Oh, avocado-oogsten. Ja, die nemen we ook mee. Die hadden we nog niet. Die staat ook nog niet, denk ik, in onze lijst met verzamelbare spullen. Ik ga even kijken. Nee, kijk, hier zijn toch nog wel een aantal planten die we van hier kunnen meenemen. Oké, we gaan hen 2 de jungle insturen. Daarvoor moeten we, denk ik, naar het park gaan. Belo Misia pad. Ah, wie weet bedoelen ze. Kijk, want ze zouden hier overal naartoe moeten gaan, hè. Oh, hier is er ook eentje. Hoe daar geraken? Geen idee. Ik heb Naomi trouwens ook nog wat spulletjes laten kopen voor onderweg. We hebben daar onder andere een tent mee, dus ik hoop dat we die kunnen gaan gebruiken, dat we die ergens kunnen neerzetten. Oké, in het stukje park zelf is er niks te zien van planten, dus dan gaan we gewoon ineens op ontdekking gaan. Moet er iemand nog pipi doen? Dan is het nu het moment. En dan gaan we eraan beginnen. Aan ons avontuur. Ja, we zijn binnen. Verlaten kampeerplaats. Naomi baant zich een weg door de dichtbegroeide jungle als ze op een kampeerplaats stuit. Het is best ver van de bewoonde wereld en ze ziet verder niemand, maar weet niet zeker of de plek daadwerkelijk verlaten is. Oeh. Moet Naomi even rondkijken? Moet ze de kampeerplaats vermijden of stilletjes rondkijken? Een hoog niveau van de fitnessvaardigheid levert betere resultaten op. Oei, jezelf uitrusten met isolatiepoeder, dat hebben we niet. We zullen de kampeerplaats vermijden. Een wilde achtervolging. Naomi besluit dat ze de kampeerplaats het best met een grote boog kan omzeilen terwijl ze er langs loopt. Springt er een sim met een woeste blik uit de jungle die Naomi dieper de jungle injaagt. Naomi raakt de achtervolger uiteindelijk kwijt, maar is behoorlijk geschrokken. Och, ga
karma. Dat is kei erg. Goed, we zijn er doorheen gereisd. Dan moeten we eens even kijken. Het is wel ambetant dat het zo hard aan het regenen is. Hè? Ik ga op zoek gaan. Hier hebben we weer iets om open te kappen. Ik ga eerst op zoek gaan naar plantjes. Hier hebben we ook nog een brug waar we over kunnen gaan. Oké, planten. Niet echt veel te vinden. Oké, ik denk... Nee, we gaan eerst over de brug gaan. Oh, hier ligt iets om op te graven. Oh, maar wacht, dat gaan we door Naomi laten doen. Opgraven. Wat moesten we nog allemaal doen? Vind je gebied van het gebaande pad? Ik zou niet weten wat het is. Zijn hier valstrikken? Dat is de vraag. Terwijl Naomi zit op te graven, kan Lola dit hier wel met haar kapmes komen opendoen. Oh jee. Lola wordt aangevallen door bijen. Ziet die hier nu stappen? Wat is dat nu? Tijdens het graven op een archeologische opgraving vond Naomi één artefact. En een zwerm bijen daalt neer op Lola. Maar ze heeft een plan. Logisch nadenken en kalm blijven tot ze weggaan. Hopelijk wordt Lola niet gestoken. En tot dusver heb ik denk ik de indruk dat ze niet gestoken is geweest. Waar is... Naomi, wat doe je daar? Wat is ze aan het doen? In maanlicht baden, terwijl het aan het regenen is. Heel goede beslissing. Kom jij maar hier. Oh nee. Ze wordt hier aangevallen door vleermuizen. Plasma-vleermuizen. Lola struikelt en laat haar tas met persoonlijke spullen vallen. Plop. Precies in een poeltje met drijfzand. Moet Lola proberen de tas eruit te halen of moet ze de tas laten gaan? Oh, ze heeft wel een hoog inzicht, hè? Kapmes gebruiken. Drijfzandontsnapping. Yes, het kapmes is precies lang genoeg om bij de tas te kunnen. Lola steekt het kapmes door de riem en trekt de tas uit het drijfzand. Terwijl ze de tas veilig omhangt, haalt. Laat Lola op onhandige wijze de kapmes in het drijfzand vallen. Oh nee, vermoeid door alle inspanning gaat Lola op de grond liggen. Precies op een verborgen bergplaats. Met avonturiersbenodigdheden. Oké, goed, kom. Daar moeten we heel vlug eens naar gaan kijken. Hoe zit het eigenlijk met hun behoeftes? Ah, dat valt eigenlijk nog wel mee. Het is alleen stom dat het nu zo donker is. Gaan we proberen hun tentje op te zetten? En dan kunnen ze slapen en dan kunnen we de volgende simsdag verder doen. En ondertussen is Jordi gepromoveerd. Wacht, even op pauze zetten. Tot professionele gamer. Kijk, goed Jordi, goed bezig. Krijgt ze nu weer last van bijen? Naomi heeft een aantal ongewenste gasten op bezoek. Spinnen. Vies. Baba. Ik zou ook gaan lopen, zeker van zo'n grote. Oh, ze is gebeten. Nee. Door gebeten te worden door een spin. Had wat spinnenverdeliger kunnen gebruiken. Zodat de spinnen met wat logica af kunnen troeven. Maar ja, achteraf is mooi wonen. Ik ga met jou al even verder op verkenning gaan. Eens kijken, we hebben nog hier deze doorgang. We hebben hier een pipibush. Jij mag even gaan bemesten. Oh, hier zijn twee stenen. Die laten we door Lola wel eventjes opgraven. En dan hebben we hier ook weer een doorgang. Eens kijken, hebben we iets van voeding in onze inventaris zitten? We hadden die drankjes, hè? Energiedrankje. We gaan dat eens drinken. We gaan eens kijken wat dat geeft. En dan mag zij ook zo'n drankje drinken. In de hoop dat dat toch iets helpt. Oké. Niet voor de honger in ieder geval, maar heb je niks meer in je inventaris van eten? Een eitje? We hebben wel een bemesting. Kunstmest, dat hebben we bij. Eens even kijken wat Lola hier aan het doen is. Ja, die ligt hier ook al op de grond. Die heeft wel eten bij. Oh, die heeft fruit en zo bij. Ja, dat gaan we eten. Hier, leg die bananen, een bak banaan eten. Kunnen we zo niet eentje aan dingen ook geven? Ja, de bakbanaan heeft toch voor iets gezorgd. Oh, deze kunnen we nu niet open doen. Oké. Ja, ik heb de appeltjes in haar inventaris gekregen. Hier, appel eten. Appel eten en dan mag je dit vrijmaken. Nee, jij met je handen, dat gaan we niet doen. Lola heeft nog een kapmes. En het is zomer! Even ter info. Waterzwijnen en bijen. Tijdens haar tocht door de jungle komt Lola een kleine groep waterzwijnen tegen bij een waterplaats. Terwijl ze observeert, ziet ze dat een van de dieren naar een enorme zwerm bijen loopt. Het waterzwijn lijkt het gevaar niet in de gaten te hebben. Wat moet Lola doen? Oh, dat gaan we niet kunnen doen. Oh, nee. We hadden zo'n bloem te meepakken. Ja, dan gaan we afwachten. Oh, garm. Lola wil de vriendelijke dieren niet storen en besluit te wachten om te zien wat er gebeurt. Het waterzwijn loopt naar de bijenzwerm, maar lijkt er geen last van te hebben. Oh, tot grote schrik van Lola vliegt de zwerm naar haar positie en valt aan. Oh my god. Wil je Lola naar de tempel sturen? Ja, en Naomi mag mee. Oh, we gaan naar de tempel. Kijk goed.
keigoed, dat is keileuk, de tempel. Maar nu weet ik niet of ze daar planten of zo hebben. Oké, ik ga even rondkijken voor plantjes. Plantjes zijn er niet, maar we hebben wel twee van deze dingen om op te graven. Dus dat is toch al iets. En dan gaan we natuurlijk de tempel van dichterbij bekijken. En dan heeft ze ook al niveau 2 van de archeologievaardigheid. Super! Oh, nieuwe vaardigheidsdag. Kijk goed. Dat heeft Naomi dan toch al bereikt. Oké, jij mag naar de tempel gaan. Oh, Lola, die is al in de tempel geweest. Oké. Goed, Lola. Zonder ons. Oké, hier is de tempel bovenaan. Oh, hier hebben we ook weer iets om op te graven. Dus dat gaan we door Naomi laten doen. Maar voor de rest, als we nog hoger gaan, is hier iets speciaal. Ja, gewoon nog dingetjes om op te graven allemaal. Oké, we gaan Naomi eventjes laten doen. Ja, Naomi die is niet echt tevreden met hoe dat ze er nu uitziet. Ze heeft dringend een douche nodig en ik moet haar altijd aansporen om verder te doen met opgraven. Want ze wil heel graag zich gaan douchen, maar dan gaat ze helemaal terug naar het begin lopen. Dus dat gaan we even niet doen. We gaan gewoon blijven doordoen. Ik weet niet, hier was ook een zwembad, want als we naar beneden gaan, hier is een zwembad. Zou dat helpen om wat proper te zijn? Want kijk, nou, Lola is wel helemaal netjes. Maar het kan ook wel komen doordat zij nog niks heeft moeten opgraven. Oké, we gaan hier niveau 3 van de Salvadoradiaanse cultuurwaardigheid bereiken. Ja, daar hebben we nog eventjes dingen voor. Maar dat vindt... Reis naar het hart van de Bellomisia jungle. Verwijder obstakels op je pad om verborgen gebieden buiten het gebaande pad te vinden. Als je op weg gaat naar de Omiscaanse tempel. Ja, dat hebben we toch gedaan? En 3 valstrikken onderzoeken. Of hebben we altijd Lola laten openmaken? Nee, toch? Oh, wie weet moeten we de volgende keer Naomi dat laten openmaken. Wacht, we gaan het mes dat Lola heeft al aan haar geven. Oh, onze vakantie is al bijna afgelopen. Oké, nee, als het afgelopen is, gaan we ook gewoon terug naar huis. Oké, nu kunnen ze even gaan zwemmen. Ik ben eens benieuwd of dat gaat helpen. Ja, het helpt iets, maar niet echt superveel. Niet echt superveel. Kom, dan ga ik Naomi nog wat laten opgraven. Oh, wij kunnen dit hier activeren. Complimentje geven over snijwerk. Ja, ja, ja. Wacht. Vooraleer je dat gaat opgraven, ik wil dat je even met dat beeld hier gaat praten. Ik ben benieuwd wat hij gaat doen. Oh. Huh. Onderzoeken. Die gaan we ook activeren. Aan linker krijgerswapen trekken. Oh, misschien is dat om die poort open te krijgen. Wil ik wel eens zien. Oh-oh, oh-oh, wat is dat? Wat is dat? Onjuiste activering. Dit is geen zand, het is pottenstof. Ekeba. Kevies. Kom, we gaan het ook even onderzoeken. Oh my god, mis me dat verschieten. Kijk! Hier komt praten. Is dat een van die 3? Nee. Wie is dit? Respectvolle kennismaking. Oké, wie is dit? Hoe heet die? Tibia Skellington. Het is de tempelbewaker. Oh nee! Oh, we gaan een grap maken over lichaamshaar. Ze kan er wel goed mee opschieten, moet ik zeggen, met het skelet. Oh my god, die gaat sit-ups doen. Oké, ja, ik denk dat we hier wel genoeg hebben gezien. Onze vakantie zit er ook zo goed als op. Ik weet zelfs niet tot wanneer wij deze vakantie hebben. Mijn Sims zijn in ieder geval niet zo tevreden. Zij is al helemaal terug aan het stappen naar het, ja, naar de sanitaire blok. Ik ga hen gewoon eventjes allebei terug naar het huisje sturen. En ik ga hem eventjes volledig laten douchen en eten en zo. Want ze hebben het echt wel nodig. En dit is hun vakantiehuisje. Heel erg gezellig. Wel creepy dat die kaarsjes zo in de lucht rondzweven. En dat we... Ah, hier kunnen we wel de kandelaar zien. Het is een heel knus huisje. En ik vind het altijd wel grappig dat die butler zo meekomt. En zij is haar handen hier aan het wassen. Oké, moet jij nog iets doen, Lola? Nee, je hebt vooral honger. Dat komt goed uit, want Naomi die is iets lekkers aan het klaarmaken.
Voilà, kunnen ze eten en dan kunnen ze ook gaan slapen. Ja, ik denk hè, dat het best is dat ik deze aflevering hier afsluit, want ik ben al super lang aan het filmen, maar het was gewoon zo leuk om met deze twee naar hier te komen. En we hebben dan ook nog een slaapfeestje gehad. Dus ik ga hier stoppen, want anders wordt deze aflevering ook gewoon veel te lang. Heel erg bedankt om te kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als het zo is, geef dan zeker een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal als je geen enkele aflevering van deze familie wil missen. En kom me ook zeker eens bezoeken op Twitch, want daar stream ik af en toe live. En dan zie ik jullie allemaal in mijn volgende video. Dag!